bedoeling dat de prijswinnaar het verhaal voorleest of wat? Dat schreeuwt de regie voor. Zolang net boven het zien en blad zit, komt het maar weer dan met het het wil het onderweg houden. Nou, mijn inleiding heb je al helemaal kerst wat ik wij maken, want ik zou even vertellen wat voor het Jen wil gaan hier. Maar ja, dat heb ik al verteld, dus dan heb ik wel de primeur om even te vertellen dat we volgend jaar het gebroeders Rensma hier hebben. Dat wist niet op het uit. Onlering om 2010 uitgeroepen tot het drink van de Vilde hier. Dat weer de uitreiking van de drink van de Vilde prijs van de heer Arjen Terpstra voor zijn boek De Heren van Friesland. Dat is een tweejaarlijkse prijs en die is ingesteld door de gemeente Smellingenloon en de Friese persboekerij. En hij heeft als doel de Nijtwins om Ring van Velden levend te worden en zijn budgetting voor het Vierstalige proza te ondersteunen. En wanneer het hier een aantal activiteiten is, en vanavond is de afsluiting van het IR. Denk van de Velden wie een grutmaster op het gebied van het kwarte verhaal. En verneemt binnen zijn kroeg en veldverhalen en vanzelfs zijn boekswerder stikken. In het rand van het ring van de Velden hier is een wedstrijdinstrument. En de opdracht hier dat het de schreeuwen verhaal inspireren worden moest door het werk van Ring van de Velden. En als thema weer het natuur en veld van Friesland. En het uitgangspunt weer dat het verhaal in het Fries of in het Bokbus geschreven worden moest. En dat nog net meer als 150 woorden hebben. Het weer een heel groot succes, want we hebben 44 verhalen ontvangen. Die winnen zowel in het Fries als in het Bokbus geschreven. En dan wil je nou het juryrapport voorlezen. De jury die bestond uit Ronald van der Molen, de eigenaar van dit mooie café, en ik een goede kunde van Ring van de Velden. Fokke Wester als journalist bij de Dokkumer Kranten. En Inske Hoekstra, beleidsmedewerker cultuur en erfgoed van de gemeente Smellingenloon. Ze hadden geboekt over de verhalen. En ze kwamen inriedig tot de conclusie dat 4 verhalen beter weer naar de oren. En daarom is ik besloten die 4 verhalen, voor die 4 verhalen prijzen uit te reiken. We hebben een eerste, een tweede en 2 derde prijzen. Daarnaast moest uit die 4 winnaars natuurlijk wel het winnende verhaal komen. En toen is gekozen voor het verhaal Den Janjuk van Cor Waringa. In dat verhaal komen alle elementen weer rond die als aandachtspunten in de opdracht mij omweren. Als je het verhaal lezen en het nog eens lezen, dan verken je de stijl en manier van schreeuwen van Ring. En ook de elementen natuur en veld van Friesland en zijn natuurgebied te delen komen hier in het verhaal voorbij. En in het begin van het Ring van de Velden hier zijn een tweetal boeken van Ring over de oorlog op mij uitjong. En het is heel treffend dat in dit verhaal ik zie links de oorlog nog onheller worden. En al met al weer het een heel mooi en boeiend verhaal. En wat mij zorg weerstand is. En de heer Waringa, uit name van